Vandaag wilde ik het graag eens hebben over de geweldige Véronique Vincent, de zangeres van Aksak Maboul en Les Tueurs de la Lune de Miel, die ons onlangs ontvallen is op 68-jarige leeftijd. In 1979 trad deze Parisienne toe tot de Brusselse experimentele avant-rock-groep Aksak Maboul, die opgericht werd door Marc Hollander, die daarvoor in de speelse jazzrockgroep COS zat en die ook platenlabel Cramped Discs oprichtte. Vincent deed mee op het tweede Aksak Maboul album, Un peu de l'âme des bandites, waaraan ook Chris Cutler en Fred Frith meewerkten nadat hun groep Henry Cow ermee ophield. Vervolgens fuseerde Aksak Maboul met de groep Les Tueurs de la Lune de Miel en vertaalden ze zichzelf naar The Honeymoon Killers. Véronique Vincent wisselde haar onderkoelde vocals af met de energieke schreeuwlelijk Yvonne Vroman. En hun vrolijke pop met een hoek af raakte ook internationaal enkele gevoelige snaren, wat niet vanzelfsprekend was voor een Belgische groep in de jaren 80. In 1982 verscheen in de toenmalige muziekbijbel NME zelfs een coverartikel over hen, dat ze weliswaar moesten delen met die andere Brusselse groep Allez Allez. Maar Véronique Vincent prijkte in haar eentje op de voorpagina. Een primeur in de belpopgeschiedenis. Geen slecht vertrekpunt aldus.
Dat waren de onnavolgbare Honeymoon Killers met Décollage, vertrekpunt dus, van hun LP Les Tueurs de la Lune de Miel. Yep, die oorspronkelijke groepsnaam werd dus gerecycleerd als albumtitel. En later werd Décollage het vertrekpunt voor Vive la Fête, die hun volledige oeuvre op dat nummer baseerden. De Honeymoon Killers traden onder andere op in de legendarische Hacienda Club in Manchester en ook in Japan. Maar buiten een klein hitje met hun cover van Route Nationale 7 van Charles Trenet braken ze commercieel niet veel potten en rond 1985 waren de wittebroodsweken voorbij. Zeer spijtig, want de Honeymoon Killers zijn één van de meest bijzondere bandjes die dit tochtgat aan de Noordzee ooit gekend heeft. In 1989 overleed Froment aan een overdosis en dat zette een punt achter heel die geschiedenis. Tot Marc Hollander in 2014 besloot om het derde album van Aksak Maboul af te werken. Ex-Futur Album, want zo heette het, bestond uit oude opnames uit de periode 1980-83, die pas dan afgewerkt werden en uitgebracht als een plaat van Véronique Vincent en Aksak Maboul with the Honeymoon Killers. Zonder Froment kon er natuurlijk moeilijk echt sprake zijn van The Honeymoon Killers en daarna verschenen nog een aantal nieuwe platen louter onder de Aksak Maboul paraplu, met telkens een grote rol voor Véronique Vincent. Dit is Un Caïd van het album Figure uit 2020. Tu
soldat.